Op Tial Juster voor de tweede keer de strijd om de Roelof Thijs-bokaal. 24 e-speedwayers strijden om de titel. Dit is de jongste deelnemer, Jimmy Tuinstra van Tjomerum, krijgt Sointje neer. Het is voor mij een beetje een net iets uit de hand gelopen hobby geworden. En dat doe ik al sinds mijn 13e. Daar heb ik heel veel plezier aan. Jimmy werd begeleid door zijn huid Johnny Tuinstra, die het jarenlang bij de internationale e-speedway top jedde. En Jimmy liet het talent voor zijn huid ook kregen te hebben. Wat hij zien spanningen wat hij in bedwang horen kan. Ja, dan denk ik dat er nou, bij de eerste 8 zou riet. De binnenmeervriezen, dit is Simon Reitsma van Westhoek. Zo'n 40 jaar en nog altijd ambitieus. Na een tweede plak gaat er op kop in heat 9, maar dan gaat het mis. Gegenbauer beziekt het om de trog te stekken, maar neemt Reitsma mee. En ik Sætre vlucht de pakken in. Reitsma ging gelukkig weer terug en werd uiteindelijk 11e. Ja, ik ben nog heel en ik ben bont en blauw, maar ja, niks tegen. Dus, Jimmy Tuinstra doet het beter. Hij had in de B-finale het tweede plak en werd in de eindstand Sande. En dat is voor de Benjamin onder de coureurs een prima prestatie. Ja, dat is zeker prima. Jongens van het Rijdersveld en toch meer dan de helft verslagen. Dat voelt gewoon fantastisch. Echt, dat voelt echt heel goed. Ik kan glimlach echt niet meer van mijn gezicht krijgen. De beste Fries wordt René Stellingwerf. Hij voelt in voor een Duitser, plaatst hem verrassend voor de A-finale, maar gaat daar onderuit en wordt 4e. Als beste Nederlander is Stellingwerf toch tevreden. Ik jongen, eigenlijk boven verwachting. Ik kies er zelf geen verwachtingen. Ik denk, ik zie wel hoe het gaat. Maar een jongen boven verwachting goed.